Hallo, met Monique. Hey Monique, mag ik mami even spreken? Nee, papi, dat gaat nu niet. Want ze staat in de keuken en ze maakt voor ons tweetjes het eten klaar. Oh, zeg me alsjeblieft, hoe is het met jou en haar? Oh papa, mama huilt bijna de hele nacht. En daar kan ik bijna niet van slapen. Hey Monique, misschien maak jij haar het leven wel zo zuur. Nee papa, dat is het niet. Ik ben altijd lief voor haar. En ik dek iedere morgen de ontbijttafel. Misschien wordt het 's avonds bij de tv te laat. Nee papa, dat is het ook niet. Ik ga altijd op tijd naar bed. En ik kom 's morgens altijd op tijd op school. Waarom dan heeft je mami zoveel verdriet en pijn? Ze heeft toch jou, mijn schatje, en kan gelukkig zijn. Hey Monique, misschien gaat mami 's avonds vaak uit. Nee papa, dat is het niet. Ze blijft altijd bij me thuis. En ze bemoeit zich alleen maar met mij. Dan heeft ze toch zeker heel in het geheim een vriend. Nee papa, dat geloof ik niet. Als ze altijd bij mij is, kan ze toch een vriend hebben? Waarom dan heeft je mami zoveel verdriet en pijn? Ze heeft toch jou, mijn schatje, en kan gelukkig zijn. Hey Monique, waarom huilt dan toch je mami? Oh papa, ik denk dat het aan jou ligt. Nu jij er niet meer bent, zijn we alle twee zo verdrietig. En we missen je zo erg. Als dat werkelijk waar is, kom ik direct naar huis. Ja papa, dat zal ik fijn vinden. Dan blijf je altijd bij ons. En dan dek ik ook de tafel voor jou.